Dat zei gouverneur Lucille George Wout gisteren tijdens haar nieuwjaarstoespraak. Daarin stond ze stil bij onze meest geliefde en meest recente, nee, ik moet het goed zeggen, onze meest recente volksheld, de geliefde dokter Moises Frumencio da Costa Gomes, ofwel dokter. De gouverneur stond stil bij zijn werkzaamheden die hij heeft gehad voor Curaçao. Dat ging natuurlijk allemaal nog op 15 december, Koninkrijksdag. Dat werd groots geëerd vanwege de werkzaamheden die dokter voor het Koninkrijk, de voormalige Nederlandse Antillen en in het bijzonder voor Curaçao heeft gedaan. Dokter was en is een inspiratiebron, niet alleen voor mij, maar ook voor de echtgenoot voor de gouverneur. Zo stelde ze. Ze gaf aan dat ze hoopt dat dokter nog steeds de jeugd van Curaçao aan het inspireren is om zich voor te bereiden en te stimuleren om zich in te zetten voor de opbouw van ons land. Mooie woorden. Laat het ideaalbeeld dat dokter had voor Curaçao een inspiratie voor